Ja, ik ben Leon Timmermans. Ik woonachtig in Echel. En mijn werk dat is tuin aanleggen, bestratingen. Dus ik kom eigenlijk wel in heel veel Maas. En ja, voetballen zijn mijn hobby's. Ja, daar heb ik er druk genoeg mee, dus daar krijg ik mijn tijd al mee om met dit. En mijn kinderen thuis, het gezin. Geen klinkers leggen, maar lekker op de vloer een quickstep dansen met Truus. Natuurlijk met pak aan. Ik heb normaal een spijkerbroek aan, de werkschoenen, noem maar op. En, of de sportkleding, maar nog nooit een pak. Ik heb nog nooit een pak aan, dus dat zal wel voor de hele familie wennen zijn. Vandaag in ieder geval wel in pak, of in ieder geval gedeeltelijk in pak. Laat je er niet door afleiden en geniet vooral. Voor de quickstep die zij gaan dansen op Dance Monkey. Leon en Truus. Say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again, all again. Zo. Nou, dat liep goed hoor. Kijk eens, mogen jullie hierbij komen staan, Leon en Truus. Zo, Leon, je glittert helemaal, joh. En hoe vond je het gaan? Ik vond het prima gaan. Ja, het glittert wel, maar ik gleed ook wel een paar keer uit. Oh, echt? Oh, ik had het helemaal niet gezien. Oh nee, Truus zegt niet allemaal zeggen, want dat hadden ze bij de jury ook helemaal niet gezien, hè? Dat was wel de bedoeling. Maar... eens even kijken of ze er iets van hebben gezien. Monique, is jou iets opgevallen? Ja, ik zag het inderdaad wel. Maar dat maakte helemaal niks uit. Want ik vind dat je het subliem gedaan hebt. Echt alle passen heel netjes uitgevoerd. En het pak staat je fantastisch. Misschien een tip voor elke dag. Niet er maar van. Nou, nog één keer, denk ik. Ja, ik vind jullie een prachtig paar samen. En jullie benutten de hele zaal. Het zweefde hier voor me op de vloer. Dank jullie wel. Nou, jij ook bedankt, Monique. René, er is in ieder geval iets gematcht. Matcht dan ook de chemie? Of hoe zie jij dat? Jawel, zeker. Ja, zeker. Ze hebben mooi gedanst. Alleen zag ik een huppelpasje elke keer bij het sluiten van de voeten bij Leon. Dat is een beetje jammer. Maar voor de rest, Leon, pet je af dat je dat zo voor ons kan brengen. Ja, dankjewel. Hij is er sprakeloos van, hè? Had ik commentaar een beetje erger van jou verwacht. Dat doe je al bij anderen. Denk ik, oké, ik bereid me erop voor, maar dit viel wel mee. Dat is goed om te horen. En dan gaan we kijken of dat ook betekent dat je daardoor ook een hoog punt gaat scoren. Mogen jullie de cijfers even klaarleggen? Mogen jullie ze even bij je nemen? En dan gaan we kijken wat de score voor jullie gaat worden. Juryleden, zijn jullie er klaar voor? Dan zie ik graag jullie cijfers voor Leon en Truus.
een 7,5, een 7, een 6,5 en een 8,5. Dat zijn 29,5 punt. Monique, hoe komt het dat je zo hoog punt geeft? Ja, ik vind gewoon dat hij het heel netjes heeft uitgevoerd. Heel gecontroleerd, de stappen. Ik vond het heel netjes. Ja. Ja, geweldig. Er zit volgens mij nog meer in, maar hoe hij dit heeft neergezet, heel knap. Nou, vanuit een 8,5 is er in ieder geval nog groei te behalen. Ja, en dan mogen jullie even 1,5. uitgloeien met deze punten in de green room. Dankjewel. Maar Leon en Truus, wat heerlijk om jullie zo te zien. Volgens mij is er wel een last van je schouder gevallen, of niet? Het viel mee, want de repetitie dat ging helemaal mis. Maar dat was, ik noem het maar een voetbalveld, het is voor mij makkelijker. Het was te klein. En nu is het een beetje ruimer geworden en dan ging het wel beter. Maar ik heb jou niet buitenspel zien staan. Nee, dat klopt. Daarom ging het niet goed, maar de repetitie heb je niet gezien misschien. Nee, de repetitie heb ik denk ik even gemist. Maar je had ook een goede aanvalster, toch, bij je? Zeker, zeker. Anders zou ik hier niet staan. Ja, maar Truus hebben we al eerder over de vloer zien zweven, toch? Hoe is het voor jou om het tweede seizoen mee te maken? Nou, toch even goed weer net zo spannend, moet ik eerlijk zeggen. Maar ja, het is wel weer leuk om het met z'n allen zo neer te kunnen zetten hier. Dus... En jullie zien er allebei echt verschrikkelijk mooi uit. Wat een mooi paars zijn jullie samen. Voelt dat ook goed? Ja, dat voelt goed, ja. Ja, we dachten, we passen ons aan een beetje op de jury, ja. Dus, Vroeger, even terug in de tijd weer, hè. Toen waren we 14 jaar, toen hadden we elkaar al leren kennen. Maar we hadden geen relatie gefixt. Oh, ja, Joyce, ik weet niet of je mij hoort. Misschien gaat Joyce komt nu in mijn oortje. Dit zijn jouw roddels, hè? Dit zijn jouw roddels en verhalen. Nee, maar ik ga jullie gewoon heel gerust weer naar Joyce in de green room toesturen. En wie weet zien wij morgenavond alle andere verhalen die jullie opbiechten. Succes! Dank je. goed, dank je.